Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Wat een weekend had het Westvaart de Ljouwerters. Te beginnen vanzelfs met die fantastische bekeroverwinning op Vitesse. 3-1 van Cambuur werd toch het voor de tweede keer in de historie de hele finale van de beker bereikt. We kunnen de beelden spietig nog net uitsturen, maar we kunnen nog wel even waarom zien op die mooie waas dit te doen in het Cambuurstadion. Grandioos. Een geweldige prestatie. Toen 3-1 en 2-1 was je nog lekker springen. Ja, die geweldig. Een sensatie. Ik vond het geweldig. Stel voor dat we de finale halen. Dan gaan we echt met 14 bussen naar de Kuip. Wat vond je het mooiste moment? Nou, dat we die 2-1 maken. Hè? Dan is hij helemaal alleen nog, maar doet hij dit prima. Doet hij prima. Paul leidt hem waarom? Nou! De Jong! Dan is het een penalty voor Cambuur, want dit is Hens hoor. Milan Smit komt! Ja! Maar een soort tiert om na te genieten is er net voor de Ljouwerters. Want sneun wacht het alweer de volgende wedstrijd. Voor de competitie tegen VVV Venlo. Een concurrent in de subtop van de eerste divisie. De beker. Daar zit dus een streek onder. Cambuur liep het weer terug naar de competitie. De knop moest om. Zo, we zijn ik ben zelf uitgenodigd of verschillende televisieprogramma's. Van mij ben mijn jongens uitgenodigd om de loting te doen. Ik zei, dat doen we net. Want we hadden niks. We doen niks en we moeten zaterdag maar we voetballen. Het stadion zit weer vol. Ja, ik heb een net meidje. Je moet net op die wolk leven. We hadden niks presteerd. Hè. Op de finale haal je, dan presteren we wat. En nou presteren we. Maar snap je wat ik bedoel? Hè? Als we nou in VVV het weer slecht zo'n doen. Ja, dan gooit het safvolle voor. Dus maar vertrekt die focus er weer op. Gewoon op de volgende wedstrijd. Hoe dosto dat? Want ik kan me ook voorstellen dat die spelers hier toen ze te morgens binnenkomen. Het wie zang geweldige joen, de sfeer in het stadion weer fantastisch. Lovende kritieken uit heel het land. Hoe krijgt ze dan weer met beide voeten op de groen? Nee, maar dat broek ik. En dan let ik zien, oké, dit zijn de meesten. En dat willen we, daar hebben we het altijd over. Dat we geen grijze muizen binnen in het voetbal. Dat we speciaal binnen. Nou, dat proberen we. En dat lukt dan op zijn jongen. Dus daar krijg ik dan een bevestiging van. Maar ik zeg je, de komende weekend spelen we steeds dubbel. Dat kan ik wel eens een keer wijzen als het op de bank zit. Daar ben ik juist direct mee begonnen. Want we moeten fit wijzen. Dus we zullen iedereen in broeken maken. Dus ik ben direct weer naar de toekomst en de eerstvolgende wedstrijd. En we genieten van juist. Maar je wordt het er niet meer gewoon. Nee, gewoon weer morgen. Henk de Jong had wat om te kiezen, want blessure-spelers keren waarom. Zoals Augustin Anello, Roberts Uldrikis is weer helemaal fit en Sekou Silla zit weer bij de ploeg. Hij wie de oranje 4 weken in Afrika om met zijn heitelaan Guinea de Afrika Cup te spelen. Ze bereikten de kwartfinale en dat is een historische prestatie voor Guinea. Silla is waarom in Nederland, maar hij tikt nog wel even waarom om die Afrika Cup. Ja, echt fantastisch. Aan alle fronten. De ambiance daar. Vanaf het moment dat je valt of opstaat. Ja, het is echt kippenvel. Echt kippenvel. Ik verwachtte eerlijk gezegd dat ik... ik was de tweede keus. Ik ben de tweede back. En van de 5 wedstrijden heb ik toch 4 gespeeld. Dus dat was een hele verrassing voor mij. En ik ben echt blij voor de mogelijkheden die ik heb gekregen. Dat ik veel minuten heb gemaakt. En dat we uiteindelijk toch best wel ver zijn gekomen. Hadden jullie een idee wat het allemaal teweeg heeft gebracht in Guinea? Het was niet normaal. De fans daar, ze waren allemaal trots. We hebben historie geschreven. Ik neem een voorbeeldje van het vliegveld naar de president toe. Was half uur rijden. We hebben dat in 3 uur gedaan. Dus dat was wel even een grappig momentje ook. Dus, want er stonden gewoon zoveel mensen, jullie konden gewoon niet rijden? We konden niet rijden, het was gewoon feest. Het is allemaal supporters voor de bus. Het is echt chaos. Dat was echt een en al chaos die dag. Zoiets heb je nog nooit meegemaakt, lijkt me. Nee, nog nooit. Voor mij was het ook een verrassing en echt een fantastische ervaring. Sekou Silla begint nog net gelijk in de basis. Zijn concurrent Thomas Pol had het goerdien en krijgt de vakker op linksback. Op rechtsback is er op een eigen basisplak van John Lee van der Meer. Inwijziging in de onval. Remco Balk is net helemaal fit genoeg. Voor hem speelt Roberts Uldrikis. Daardoor verhuist Milan Smit naar de zijkant. De wedstrijd wordt op sneeuwende midden spelen omdat Cambuur op Waasje de bekerwedstrijd in Vitesse spelen. En vanzelfs wil de ploeg van Henk de Jong dat bekersucces
Een verhelling Jan tjen VVV. De begin is in alle gevallen goed. Dit is John Lee van der Meer. Maar het paasje bij de eerste peel. En daar is het Robert Soldrikis bij de openingstreffer. Hij zet Cambuur al na 7 minuten op een 1-0 voorsprong. Mooie assist van John Lee van der Meer. En Soldrikis maakt dit als een echte spits hoor. En de Cambuurfans, ze zitten nog maar krekt weer op haar plak. Na de openingstreffer of er gebeurt alweer wat. De opbouw van Efteruut van Marco Tol, die is prima, want hij dribbelt het middenveld in. Had dan een goede crosspaas in de hoes op de linkerkant op Milan Smit. Die vindt Daniel van Kaan. De onvierde jouwt een hudde voorzet. En Rick Ketting, onvierde van VVV, shit de bal in eigen goal. Nog geen 10 minuten spelen en het stiert al 2-0 van Cambuur. Ketting is de ongelukkige. Dit is wat Henk de Jong vereren hier. Een bliksemstart. Nadat het Oranje Waasje dus die wedstrijd ook won in Vitesse. Cambuur gaat terug. Goeie oorname hier van Michael Breij. De kopbal van Verder de Jong. Maar de redding is van Delano van Krooi. De onval gaat terug. Voorzet van Smit. Is het Soldrikis met de kopbal. Maar die gaat krijgt Jonken. Mogelijkheden dus voor Cambuur om binnen het kwartier op 3-0 te komen. Wat gebeurt er in Ljouwert? De liek het al niet onderhand voor de Ljouwerters. Ze hebben de controle en komen eens net in de zwierigheden. Al is VVV er hier wel uit, met Levi Smans. Die vindt aan de linkerkant. Het schot komt er en die komt voor de voeten van Berden. En die zet VVV Venlo op 2-1. Dit is een doelpunt dat uit de loftvallen komt. Op namen komt van Martijn Berden. En daar schiet keeper Yannick van Os de net hier wel goed uit. Er is dan niet onderhand voor Cambuur en toch wordt het weer een wedstrijd. En waar komt VVV eruit? Nou, over de rechterkant. Diezelfde Martijn Berden. De man van het doelpunt. Hij vindt Michalis Kosidis. En die scoot de liekmakker binnen. Binnen het jaloeren is de stand weer in liekwicht. En het is net te leeuwen dat Cambuur het zo makkelijk voortjouwt. Pol jouwt de volle ronde. En Kosidis kan wel heel makkelijk voor Floris Smant komen. Dan bad er een heel tiert neert. Is hier de goede mogelijkheid voor invaller Remco Balk. Maar zijn oorname is net goed. Waardoor hij te volle uitwiekt naar de zijkant. Op een Cambuur dat wel echt op jacht gaat naar de 3-2. Hier is het Milan Smit. Voorzet komt op de holle van net van Remco Balk. Dan wordt de bal op een de 16 gebracht. Dit is Turla Ottersen, de nieuwe onweest van de Ljouwerters. Hij maakt zijn debuutmeidje en krijgt voortdurend zijn kans. Maar hij gaat er dus net in. De hoekskop dan van Agustin Anello. Die brengt de bal op een voor. Komt de bal voor en doelpunt voor Cambuur. Remco Balk. Hij zit Cambuur naar 3-2. En hij zit Cambuur naar de overwinning. Allereerst, nee, zei Skiertjochter Mark Nachtegaal. Hij wies naar de haan en jouwt Remco Balk de gele kaart. De onvaller zou hens maken hebben. Even Sjen in de beelden. Is het überhaupt de Sjen? Hier liep het er net zo volle onderhaan. Maar op dit beeld is het wel heel duidelijk. De hand van God wil Balk spelen. Het slaagt het hem net. Hij krijgt deal en het doelpunt gaat net terug. Dan weer een goede kans voor Cambuur. De bal hing in bloed. Net goed voortwerken wordt. Smit brengt de bal naar voor. Daar zit Robert Soldrikis. En hij kopt de 3-2 binnen. Alsnog de overwinning voor Cambuur. Alteerst zal het. Want maar nog 3 minuten te gaan wordt het 3-2. Dit mij Cambuur toch net meer voort Jan. Een ouderwetse scrimmage. En de assist van Milan Smit op de holle van Soldrikis. Ja, die is prima. Mijn onderhoren Vito Wormgoor in het team. Maar je ervan uitgaan dat Cambuur deze 3-2 voorsprong in de slotfase net meer voortjouwt. Al beziek het VVV het vanzelfs nog wel. Het is carnaval in het zuiden van het land en ze willen daar wel maar een punt. Waarom naar Venlo? Daar kies ik goed maar Libje. Komt dat punt er nog? Als de bal voorkomt, Ketting, de redding van Van Os. Hij valt echt nog binnen. Ongelooflijk, maar Robben rechts. Hij bezwaart het VVV een punt.
Maar wat gaat het dan weer mis in het defensie van Cambuur? Het minder uitverdedigen. Het niet in het paadlezen van Ketting om de voorzetten Jan. En Van Os die bokst de bal hier weer net goed voort. Zo wordt het nog treien. En komt VVV dan zelfs nog een keer onder een kans? Of kan Cambuur nog counteren? Nou, hij is niet van de beiden. Of wordt dit nog een goed schot? Het schot is prima, maar de redding van Van Os is dat ek. Cambuur verspielt 2 punten, want het speelt met treien leek tegen VVV. Ja, dat is echt kinderachtig. Hè? En wie weet ik dat het gebeurt. Maar dit is gewoon het regelen van dingen. Dit is net te beschreeuwen. Ik schreeuw me uit de pleuris. En op laatst je dus linksboeten, die gooit in bij de cornervlag. En we staan in de 92e minuut met draait wat voor. En we laten het gebeuren. Hè? Dus ik neem Sekko niks kwalijk. Maar ik mijn oren verdedigers en middenvelders. Loek die jongen weer om. Pak een beetje kop. Gewoon verdedigen. 3 minuten. Wat 2 minuten. Hè? Want die scheids die dat goed. Want normaal weet 8 of 9 minuten, maar wij komen voor. Dus toen zei ik hem, wij gaan net tijd trekken. Doordat hij jou, dat hier hij gelijk aan. Want wij hier net tijd trekt. Hè? Ja, dan is het kinderachtige. Ja, krijgen we een goaltje. Echt in de eerste helft uit het niks. Hè? Stap 80 meter terug en de orenkant zit, die let net op of ik in contact. En leidt de bal overheen. Ja, dat is echt onvoorstelbaar. Hoe heb jij de slotminuten beleefd? Toch wel hectisch. Je komt erin met een gelijk spel en je gaat een beetje aanvallend, breng je ballen in. Ik denk dat we eigenlijk bij elke aanvallende lange bal wel gevaarlijk werden. Zo ook bij waar die goal uitkwam. Dus 3-2 en dan in principe mag je hem never nooit meer weggeven natuurlijk. En dat gebeurt wel, 3-3. En als je dat kijkt en zegt na de eerste 20 minuten, dan zou iedereen je voor gek verklaren, denk ik. Ja, dit voelt echt als een nederlaag eigenlijk, ondanks dat jullie een punt pakken. Ja, 100%. We need to learn quickly from this experience. It happens maybe a little bit too often, you know. Also, this game it happened 2 times, you know. We were 2-0 winning and then 3-2, and we need to learn fast, you know. Analyze where's the problems, and keep moving forward because now matches are going to come fast and a lot with the cup, with the competition. Nou, dit is gewoon de waffel aan coachen. Hè? En het is net, van de kant kan net alles beschreeuwen. Ik kan net alles voorzezen. Die jongens moeten het zelf oppakken. En dan gebeurt dus dat weer. Maar ik ging er net mee akkoord. Dus we beginnen mee aan de slag. Maar als wij inzakje, dan verliezen we welke wedstrijd. Dus we moeten zien wat meer goals maken dan de tegenpartij. En als het 4 draaien wordt, vindt het publiek het prachtig. Dus dan gaan we daarvoor. Cambuur zit net een hele hoop op, maar het punt zit in VVV Venlo. Het bleef onder de Limburgers steen op het 8e plak. Boppen in vergrut het Willem II de vastsprong. Zij stenen 4 boppen aan, maar Roda JC daarachter. Later dit weekend komen orenploegen Lycos ADO Den Haag en FC Greens nog in actie. Onderin is Topos weer de hikkensluiter nadat Telstar woen dit weekend. Ons hier het Cambuur journaal. We binnen er na je weekend sneu weer. En daar na de wedstrijd die het Cambuur op vreed speelt tegen Jong FC Utrecht. Hond dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.